Welkom allemaal bij een nieuwe video en welkom bij Stilt Vella. Dit is een spel waarbij je op stelten moet gaan lopen en een bepaald parcours moet afleggen. Het blijkt behoorlijk lastig te zijn. Ik heb het nog niet gespeeld, ik had het gezien bij Soda. En ik dacht, weet je wat, dat kan op zich wel lachen zijn. Het wordt aangeraden om met een controller te spelen. Dus we gaan er gewoon voor. En Iron Vella, what the fuck. We gaan het gewoon eens even zien. Ik had zin in iets anders, in iets geks. Let's learn how to walk on stilts. Zal ik maar gewoon doen dan? Dit gaat echt een feest worden dit. Oké, dus we bewegen die stilte met die sticks. En dan kun je omhoog en omlaag met L2, R2. Great. Dat is... Oh, dat is niet al. Ja, kijk. Oké, springen. Incredible. Dit gaat helemaal niks worden. Het is super basic. Alleen tegelijkertijd maakt het dat juist lastig, denk ik. First steps. Oké. Hoe moeilijk kan het zijn, zou je zeggen... Dit is de fucking lastig, dude. Dit gaat een lange middag worden, boys. Ik ga de verkeerde... Dat is de verkeerde kant. Oh, shit. Juist. Oh, nee. Oké, dit gaat lastig worden, dude. Ik wist dat het moeilijk zou zijn, maar dit is een stuk lastiger dan ik vermoedde. Oké, ik zal eerlijk zijn. Ik had niet verwacht dat dit zo lastig zou zijn. Ik ben er heel eerlijk in. Nee. Hoe lopen mensen? Hoe moeilijk is lopen, boys? Oké, fine. Ik heb mij gewoon gelanceerd. Dit was echt de kortste afstand ever. En ik kan niet één stap zetten. Dit wordt lastig, dude. Trail of the bucket. Ligt de fucking emmer op de baan. Incredible job! Oh. Hoe loop ik? Kijk, stap 1. En dan... Nee! Ik denk oprecht dat het makkelijker is om gewoon in real life op stelten te lopen dan het is in deze game. Not gonna lie. Oh! Ho! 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 No. Huh! Come on. Nee! Het ging goed. Oké, we hebben voortgang, boys. Waarom ben ik beter in achteruit lopen dan vooruit lopen? Kan iemand mij... Help! Al die fucking hoedjes blijven ook op de baan liggen. Dat maakt het ook niet makkelijker. Of zeg nou het schekt. Oh. Andere... Goed zo. Ik zet mijn eerste babystapjes. Ik moet naar voren. Hij wil niet naar voren. Juist. Ja, kijk. Oh, die emmer. Ga weg, emmer. Nee. Ik denk dat ik nooit in een circus zou kunnen werken, boys. Het lukt niet. Lopen ze trouwens in een circus op stel? I don't fucking know, dude. Ik kom niet in een circus. Kijk. Voortgang. Langzaam maar zeker. De aanhouder wint, boys. De aanhouder wint. En easy. En we staan nog overeind. Ik heb een nieuwe hoed. Hell yeah. Daar kunnen we misschien een beetje mee cheaten. Want dan kun je makkelijker over die finish heen vallen. Want die hoed is langer. Snap je? Alright. We hebben hier een sheepie. Sheep. Naar voren. Bleh. Langzaam. Nee. Naar voren. Goed zo. Volgens mij gaat het allemaal om momentum. Dat is denk ik de key. De key is momentum. Denk je niet? Juist, kijk. Nee. Dit is echt nog super basic. Dan moet je nagaan wat er straks allemaal nog komt. Oh, nee. Weet je wat mijn probleem is? Ik zet de grote stappen. Je moet eerst leren lopen voordat je gaat rennen. Dat is volgens mij een gezegde. Oh, fuck. Ah, snap. Goed zo. Nee! Ja, spring! Nee, je kan niet springen! Oh my god, ik denk ik kan springen. We zetten babystapjes, boys. Babystapjes. Dat is een faceplant. In het begin is het even lastig. Oh no. Het is even lastig om te weten hoe het werkt. Maar als je het eenmaal hebt, joh... Oh fuck. Hell yeah, brother. Well done.
Well done. We zitten niet in de top. Maar wel bijna. Oh, fuck. We moeten naar beneden. Naar beneden is wat makkelijker dan naar boven, right? I don't know, eigenlijk. I don't know. Ik bedoel, ik kan wel naar beneden, maar ik val sowieso niet over de finish. Ik kan me eigenlijk ook niet lanceren. Anders zou ik mij gewoon eraf laten lanceren. Oh, god. Oh, god. Ah! Ah. Het gaat wel steeds beter. Dat is niet, niet... Oh, god. Ik ga de verkeerde kant op! Oh! Oké. Okay. It's all good. It's all good. Boys, ik doe de split. Ik heb zo het idee dat deze game niet echt een simulator is. Dit is niet echt realistisch. Not gonna lie. Ik heb nooit op stelte gelopen. Ah, die fucking rand. Ik heb dat nooit gedaan. Het lijkt me best lastig. Maar ik geloof niet dat het zo lastig is als dit, dude. There's no way. There's no way. Oké. Nou, ik ga weer... Godverdomme. Ik ga weer naar achteren. Waarom is het zo logisch om achteruit te lopen? In plaats van vooruit. Oh, fuck. I wasn't ready. Alright. Stoppie. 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 Baby stoppies. Oh, dat is een godsverdomme grote stap. Ik ben inmiddels alweer een kwartiertje bezig. Ik kom niet meer. Kak. Nee, andere kant op. Ik doe de split. Ik doe de split. Bleh. Bleh. Come on. Come on. You can do it. You can do it. What? Oh, no. De verkeerde kant op. Nope. We gaan naar voren. En... Jatsee. Hatsefla. Oh, kut. Je merkt het gewoon. Je ziet dat het gaat... Kijk al die hoeten. Oh, boys. I'm doing it. I'm doing it. Ah, nee. Oh, my god. So close yet so far. Ik bleef met die fucking stok achter de trap hangen. Oh, no. 3 weeks later. Check al die fucking hoeten, dude. Wie heeft al die hoed hier neergelegd? Hallo? What happened? Hallo? Oké, we zijn weer bij de trap. Ik moet voorover. Goed zo. En gewoon babystapjes. Babystapjes. Oh, boys. I'm doing it, boys! Woo! Candy cane. Fuck yeah. We hebben nieuwe stilts. Het duurt even, maar dan heb je ook wel. Oh god. This is easy. This shit's easy. This shit's easy. Makkelijker dan wat we net hadden. 100%. Dit wordt de first try. First try, baby. Look at me. Oh fuck. Dit is. Oh god. Dat hoogteverschil is te veel. Oh my god, are you kidding me? Ik kan dus... Oké, ik kan niet in die gaten. Want dan gaat het fout. Dat wilde ik ook niet doen, maar het is een beetje lastig. Kijk. Easy game, boys. Wat zei ik nou? Oh, kut. I'm dead. Oh! Let's go! This shit's easy, boys. This shit's easy. The bridge. Who the fuck? Ga je me vertellen dat die brug... Moet ik die brug omduwen? Hier, hatsflats. Zoals ik zei, this game is easy. Ah, kak. We gaan deze ook weer. Second try. I'm feeling it, boys. I'm feeling it. Goed zo. Oh. Best bizar hoeveel moeite ik net had met het ene level. En ik deze allemaal gewoon easy peasy. 2 attempts. Easy. Hoeveel attempts had ik net bij die andere trouwens? Er stond erbij. Moving platform. Nice one. Ga je me vertellen dat als ik niet snel genoeg ben dat hij dan verplaatst? Of moet ik er eerst opstaan? Ik lig erop. Move. Nee? Oké. Okay. Goed zo. Goed zo. Oh god. Kijk maar gaan dan. Nee, ik verdrink ook nog. You son of a bitch. Ik ben wel blij dat we de game een beetje onder controle hebben. Ik wil natuurlijk niet 20 minuten lang vastzitten op één level. Wat wel een beetje gebeurde. Het probleem wat we hier nou hebben is... ik moet er overheen. Goed zo. Goed zo. Goed zo. En... Yeah, buddy. 4 attempts. Ik heb een pijp. Helemaal mooi. Waves. What? Moet ik door het water heen? Oh, fuck off. Ik moet door het water heen. Zo kan je niet zijn, dude.
Zo kan je niet zijn. Kijk, we zijn wel echt... lekker bezig nou, of niet? Oh, krijg toch de teer. Oh, wat? Ik werd gelanceerd. Ik realiseer me nu trouwens wel... Nadat we die tophead niet meer hebben... Hebben we niet meer die advantage, wat ik eerder zei. Dat we zeg maar... Met die hoed de finishline konden aanraken. Oh, oh shit. Uh-oh. Oh god, hoe gaan we dit doen? Zo dichtbij, dude. Ik zweer, als ik nou die tophead had gehad, hè... Dan had dat misschien nog wel kunnen helpen ook. Goed zo. Lekker bezig. Helemaal mooi. Goed zo. And I'm dead. Je ziet het gewoon aankomen. Je ziet het gewoon aankomen. Dan denk ik, oké, dit gaat fout. Oh no. Oh! Oh! Woo! 19 pogingen. Well done, brother. Well done. High five. Boop. Nice one. Oh god. Oh no. Ik denk dat dit ons laatste level gaat zijn voor vandaag. Judging by how this looks. Oh. Wat? Nee. Oh my god. Imagine als ik het gehaald had, dude. Ja, dit gaat mijn laatste level worden, dude. Dit gaat 100% mijn laatste level worden. Evenwicht hierop houden. I'm dead. Oei! Bleh, ik zit vast. Help. Ik denk dat ik weet wat ik moet doen. Ik denk dat ik weet wat ik moet doen. This shit's easy. This shit's easy. This shit's easy. Dat is niet wat ik bedoelde. Ik moet waarschijnlijk heel breed gaan staan. Zodat ik de minste kans heb voor overvallen. Of overvallen, omvallen. Oh, ja! Woehoe! Wait. There is no way dat ik die sprong kan halen. Kijk, zo. Dit is precies wat ik bedoel. En dan... Yo, dude. Dat is tering ver. Moet ik een salto... Ik ga een salto proberen. Ik ga het hier denk ik bij laten. Dat was een hele mooie afsluiter. Waar gaan hier waarschijnlijk wel mee verder. Ik vind het een superleuke game. Ik hoop jullie ook. Weet je, ik ga één pogingje. Één pogingje. Misschien hebben we dit wordt de first try. Wat kan hier fout gaan, dude? We hebben de gekste dingen bij meegemaakt. Dit kan ik ook wel. Oké, weet je wat? Fuck this shit. Ik stop ermee. Ik wil je bedanken voor het kijken. Mocht je nou meer willen zien van Stilt Fella, heet de game volgens mij. Dan laat dat zeker achter in de comments. Drop een like, abonneer of meer. Klik op de bel. En hopelijk tot snel. Houdoe.